werkstuk inspannen. Die druk ik zo meteen vast met deze klemknop. Ja, werkstuk staat vast. Deur sluiten. En de bedoeling is dat we de voorkant van het werkstuk gaan vlakken. Dan moet de spindel draaien. Dus we gaan het eerste een toerental ingeven met de teach-in. We moeten een draairichting ingeven. En we kunnen, alles staat hieronder, dus we kunnen starten. Ja, allemaal op. Door nu op de manual te drukken, komt dit gedeelte van het paneel ter beschikking. Maar eerst nog eventjes. Dit zijn de knoppen om het toerental met 5% telkens op te toeren. Zoals je nou ziet, zit hij op, ik ben gestart op 500 en hij zit nu op 600. De voeding staat. De voeding stond op 100%. Ik ga de voeding nou terugzetten naar 20%.